Hallo daar en leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe aflevering van Thijs Museum. Mijn naam is Jermaine Berkhout en ik ben jaartjes oud. Ik sta hier vandaag in Rotterdam in mijn eigen stad en als nieuwe vlogger voor My Daily Shot of Culture ga ik hier lekker beginnen vandaag. Ik sta voor het Art Lab waar ik ga kijken naar een expositie van Monica Dahlberg en André Smits. Ik zeg, kom lekker binnen kijken. Nou, ik ben hier dus in het Art Lab in Rotterdam gelegen aan het mooie Hofplein. Dit is een plek die eigenlijk zich bevindt precies naast de Hilton. Het is een window gallery, om het zo maar te zeggen. Dus je kan er voorbij lopen en je kan naar binnen kijken. Omdat het natuurlijk nu heel erg lastig is, hè, met de coronamaatregelen om mensen te ontvangen. Dus doen we het gewoon even anders. Het mooie hiervan is dat ze eigenlijk de afgelopen maanden om de 3 weken verschillende artiesten hier hadden en kunstenaars om hun werk te exposeren. Nou, op dit moment staat er een ontzettend toffe expo van de muralisten en installatiemakers André Smit en Monica Dahlberg. En daar ben ik vandaag. Nou, deze twee die werken natuurlijk ontzettend goed samen, maken hele toffe dingen samen, maar werken ook apart van elkaar. En ze hebben hele mooie stukken hier staan en ik ga gewoon even kijken wat ze allemaal hebben gemaakt. En ik ga jullie natuurlijk meenemen, want zo doen we dat bij het Thijs Museum. We zijn nu binnen in het Art Lab en het eerste stuk waar we naar gaan kijken is het stuk van André Smits genaamd Artist in the World. Je kunt, hier is het nog leeg, maar het is eigenlijk het grootste stuk. En verdeeld over bijna de hele muur van deze expositieruimte. Je kunt het van buiten kun je het eigenlijk al zien. Nou, André Smits is een kunstenaar die dus al bijna 13 jaar door de hele wereld reist. Om eigenlijk allerlei artiesten en kunstenaars vast te leggen, te portretteren terwijl ze aan het werk zijn. En dat doet hij op een hele speciale manier. In het Duits genaamd Rückfiguren. Wat eigenlijk letterlijk vertaald rugfiguren. Waarbij het een heel romantische setting is waar je de mens bekijkt over de schouder. En hij kijkt dus eigenlijk gewoon mee met wat de artiest maakt. Zijn eigen werk is voornamelijk in zwart en wit. Hij portretteert, fotografeert. En alle namen, of een groot deel van de namen van de mensen waar hij mee heeft gewerkt, of die hij vast heeft gelegd, die kun je zien op deze muur. Nou, dat zijn er 5500. Kun je op de site van André kun je dat ook bekijken, artistintheworld.com. En een greep van die lange lijst, die staat hier. Ook eigenlijk een beetje als het even reminissen, even terugkijken op al het mooie werk wat er gedaan is de afgelopen jaren. Nu, in deze pandemie is het natuurlijk lastig om contact te hebben met je mensen. Dit is toch een hele mooie manier om ze dichter bij je te halen. En zoals je kunt zien is er ontzettend veel detail in het werk gezet. André doet dit namelijk met een hele dunne penseel waar je engelen geduld voor moet hebben. En dat heeft hij dan ook natuurlijk. Nou, naast alle namen kun je ook ontzettend veel landen en steden zien terugkomen op deze mural. Eigenlijk bijna een soort van biografie, een verhaal. En de lijntjes die je ziet tussen alle namen symboliseren eigenlijk ook de lijnen in het netwerk. Het contact tussen mensen. Het volgende deel van de expositie waar wij gaan kijken heet Gatekeepers. En is gemaakt door Monica Dahlberg. Zij is zelf Afrikaanse van afkomst. En de beelden vertellen eigenlijk ook wel deels een beetje over haar. Wat zij op een gegeven moment deed, is mensen vragen om hun Afrikaanse beeldjes naar haar op te sturen. Nou, dat werd natuurlijk in grootschalige aantallen werd dit gedaan. En zij stelde zichzelf eigenlijk de vraag, wat gebeurt er als je alles van buiten naar binnen haalt?
dus het uitheemse inheems maakt. En zoals je kunt zien, is er een referentie gemaakt naar popculture, naar een heel bekend figuur uit de popculture. En dat symboliseert voor Monica eigenlijk de Disneyficering, de Disneyfication, om het zo maar te zeggen, van alles. Het feit dat we in de wereld heel erg gewend zijn om dingen mooier te maken en vrolijker te maken. Terwijl er misschien een oorsprong achter zit die misschien niet zo heel erg. Nou, is dat natuurlijk niet bij alle beelden zo. Maar sommige zijn inderdaad wel beelden uit de Afrikaanse cultuur die een diepere betekenis hebben. Zoals je kunt zien, ze zijn wit geschilderd. Met de welbekende Mickey Mouse oren. Deze heeft zelfs nog een kwast in de hand. Monica die was ooit begonnen met het maken van deze beelden. Van expo die ze deed op de Pals Biennale. Dat is een samenkomst van kunstenaars elke 2 jaar. En daar exposeerde zij voor het eerst. Deze gatekeepers. Nou, ze maakt onder andere sculpturen, installaties en nog veel meer. Een super diverse en getalenteerde dame. En het mooie van deze gatekeepersbeelden, die kun je eigenlijk gewoon zien van buitenaf. Als je hier voorbij het Art Lab loopt, over de Hofplein en even naar binnen kijkt. Kijk maar, we zijn eigenlijk gewoon hier precies aan het raam. Ze wilden gewoon ook lekker het taboe breken. Gewoon laten zien dat je van iets anders kan maken, het circulaire. En normaal gesproken, in het begin in ieder geval, was het ook mogelijk voor mensen om dit soort beelden weer terug te krijgen nadat ze door haar gemodificeerd waren. Of zelfs te kopen, maar inmiddels gaan ze gewoon naar de opslag. En zijn het er een groot aantal, kan ik je vertellen. Zelfs het wit maken van de beelden is ergens ook heel erg symbolisch. Je zou bijvoorbeeld kunnen zeggen, het feit dat de westerse cultuur zoveel heeft overgenomen over de wereld en bijvoorbeeld in een continent zoals Afrika. Kortom, super mooi. En zeker het kijken waard. Het laatste stuk waar we bij gaan kijken in deze expo is iets wat ik zelf graag het circulaire beest noem. Je kan het zien, het is ontzettend indrukwekkend. Je kunt er bijna niet omheen. Het is gemaakt door Monica Dalberg. En zoals je kunt zien, en misschien ook wel een beetje voelen, ik in ieder geval, het is allemaal van karton gemaakt. En het karton is eigenlijk al het materiaal wat ze rondom het Hilton heeft gevonden en heeft gebruikt. In deze tijd is het natuurlijk super lastig, ook voor kunstenaars, om aan materialen te komen. En karton is eigenlijk iets wat wereldwijd bijna ook wel een pandemie veroorzaakt, want het is iets wat bijna niet vanaf te komen is. En er is ontzettend veel van, als het ware een overschot, zou je kunnen zeggen. Maar het is een super werkbaar materiaal. Je kunt er veel mee, makkelijk mee te nemen, makkelijk weg te halen en te verplaatsen naar de volgende locatie. Ik heb me laten vertellen dat dit natuurlijk een eenmalig sculptuur is, dus dit uiteindelijk gaat ook terug in de aarde. Zo zou je het eigenlijk kunnen zien, hè? De symbolisme van het circulaire leven. Het begint, komt uit de aarde en gaat uiteindelijk ook weer terug waar het vandaan komt. De structuur is ook super tof gedaan. Een soort van patchwork van overlappingen. Het is eigenlijk het monster van de consument, zou je bijna kunnen zeggen. De hoeveelheid die wij consumeren. En dat we eigenlijk niet eens genoeg plek hebben voor dit materiaal. Om het kwijt te kunnen. Als het eenmaal gebruikt is, waar gaat het naartoe? Nou, onder andere dus naar de installatie van Monica. Hier in het Art Lab in Rotterdam. Nou, dit was hem dan, mijn allereerste vlog voor Thuismuseum.
namens My Daily Shot of Culture. Super tof hier in het Art Lab in Rotterdam bij Monica Dalberg en André Smits. De expo zou eigenlijk maar blijven tot de 21ste van februari, maar is nog iets langer verlengd. Dus je hebt nog even de tijd om hier langs te komen en om zelf even te komen kijken naar al het moois dat ze hebben gemaakt. Nou, via een toffe crowdfunding actie, of eigenlijk gewoon een publiekelijke actie, hebben ze ervoor gezorgd dat ze zelf gewoon in het Hilton kunnen slapen. Dus ze zijn in de buurt, mocht je langslopen, kom vooral even kijken. En misschien kan je zelfs nog wel heel even kort naar binnen, maar niet met heel veel. En natuurlijk gewoon wel volgens de maatregelen, als het nog even kan. Meer van hun kun je zien op www.artistintheworld.com en op Facebook absolutely.monica.dalberg. En daar ga je nog veel meer kunnen vinden over wat ze doen en waar ze nog meer te zien zullen zijn met hun werk. Nou, mijn naam is Jermaine. Ik vond het echt super mooi en vooral omdat je eigenlijk ziet wat je kan met heel weinig. Als je een creative mind bent, je bent kunstzinnig, dan kun je eigenlijk heel erg veel met heel weinig. Dus dat vond ik mooi en vooral het aspect van het circulaire, het feit dat materialen waar we eigenlijk een overschot aan hebben in de wereld, dat die gewoon opnieuw worden gebruikt om iets heel moois te maken. Ja, dat vind ik eigenlijk super prachtig dat het zo kan. En dan vooral gewoon in mijn eigen stad, op een plek waar normaal gesproken niet zo heel erg veel gebeurt. En dat is eigenlijk hier in het Art Lab. Want na deze expositie wordt deze hele mural gewoon weer overgeschilderd. En zal al het werk vervagen in de tanden van de kunsthistorische tijden van onze mooie stad Rotterdam. Nou, blijf vooral kijken. Volg ons op ons YouTube-kanaal, My Daily Shot of Culture. En daar kun je nog veel meer vlogs bekijken. Ga naar onze socials om ook nog even te kijken waar alle leuke evenementen of dingen om te bekijken zijn in de aankomende tijd. My Daily Shot of Culture, Thuismuseum. Ik ben Jermaine en ik zie je gewoon graag de volgende keer.